Het was soms heel donker, heel eng. Ja. Ik denk de angst die ik die dag van het uploaden en het filmen heb gevoeld, die heb ik denk ik nog nooit in mijn hele lijf gevoeld. Het was zo eng. Oh, wat voor kind was jij? Nou, ik was ik vind het echt een soort schizofreen. Want ik was en heel vrolijk, maar ik was ook strontonzeker. Ik was heel onzeker over alles, mijn lijf, over wat ik deed, hoe ik praatte, alles. En dat doe ik nu nog steeds. Ik gebruik humor om ergens bovenop te komen. Dus volgens mij was het gewoon constant, ik wil dood! Lach om mij, please. Dus ik was heel onzeker. Ik ben ook op mijn 7e, 8e naar een zelfverzekerdheidsbootcamp cursus geweest door mijn mama. En die bootcamp heeft me heel veel goeds gedaan. Ja, en verder altijd humor gebruiken. En hoe lang heeft het geduurd voordat je zekerder werd? Jaren. Ja. Echt totdat ik denk ik 3, 4 jaar mijn kanaal had. Want ik was natuurlijk op mijn kanaal, had ik een nieuw leven. Dus kon ik zijn wie ik wou zijn. Ja. En kon ik ook alles doen wat ik wou doen. En toen pas na 3, 4 jaar dacht ik, ja maar ho eens even, als ik het voor een camera kan ik het toch ook in het echt. Ja. Dus eigenlijk heeft mijn kanaal Je eigen mij wereldje. geholpen. Ja. Volgens mij ben ik. Ja. Wanneer wist jij dat je gay bent? Als mensen dat dus aan mij vragen soms, dan denk ik van ja, ik weet eigenlijk niet beter. Kijk, je kan niet zeggen van ik ben gay vanaf jongs af aan, want niemand is seksueel bezig op zijn 4e, 5e, 6e, weet ik veel wat. Nee. Maar zolang ik op een gegeven moment dat je opgroeit, ja, dan weet je dat je kriebels in je buik krijgt van mannen in dit geval. Ja. Maar door de maatschappij en door mijn zelfbeeld dacht ik wel van, oh ja, op het moment dat het met een meisje lukt, is het makkelijker. Ja. Ben ik niet dat gay, want dat gay of homo, dat was eerst nog een negatief woord in mijn hoofd. Ja, begrijp En ik. toen dacht ik, nou, dan gingen we meisjes zoenen en dan dachten mensen gewoon dat ik een vriendinnetje had. En dan werkte ik als propper of weet ik veel wat, nou, dan had je de druk wel liggen. Totdat je op een gegeven moment het bed in moest. En toen dacht ik, oh, dit functioneert toch niet zoals het moet functioneren. Toen dacht ik, nou wordt het wat moeilijker. Ja. Dus tot die leeftijd ben je daar wel mee bezig. Maar wanneer weet je het? Ja, eigenlijk wel vanaf jongs af aan. Maar ik vond het dus moeilijk om uit de kast te komen. Omdat ik dus aan mijzelf en aan de wereld eerst wilde bewijzen dat ik goed genoeg was. Ten opzichte van mijn werk en alles. Voordat ik dat pas ging zeggen. Dus ik was heel laat en het was een soort van systematisch plan. Sloeg helemaal nergens op, achteraf. Maar voor mij gaf dat me een soort van drive van oké, maar luister, als ik dan dadelijk allemaal dit goed heb gedaan, dan kan niemand daar wat over zeggen. Ja. En ik kreeg verkering met Mike. En 3 maanden daarna kreeg ik een zwaar auto-ongeluk. Ja. En toen lag ik in het ziekenhuis. En toen kwam bij mij het besef pas van, ja maar nu heb je echt niks meer om voor te schamen. Ik had al een beetje mijn guard laten gaan en ik had het mijn moeder al verteld en mijn beste vriendinnetje ervoor verteld. Maar blijkbaar had ik dat dus nodig om mezelf goed genoeg te vinden, wat helemaal nergens op slaat. Maar wat ik denk wel af en toe een verklaring is waarom sommige mensen qua timing wachten. Ja. Tot ik er zelf aan En toe dat ben. vind ik ook heel belangrijk om te zeggen. Iedereen zegt altijd, kom eruit, kom die kast uit. En, Ja. oh my god, maar zo makkelijk is het niet. Nee. En jullie mogen nooit iemand pushen om de kast uit te komen. Nee. Ook al vind je het zo gezellig. Ja. Nee. Of is het zo duidelijk? Dat is iemands eigen keuze Ja. en daar moet iemand zelf klaar voor zijn. En jij weet, ook al ziet iedereen het, jij weet niet of diegene er zelf al klaar voor is. Nee. Oké. Wanneer wist jij dat je een meisje bent? Eigenlijk wist ik het altijd al. Ik weet ook niet beter. Weet je wel, ik werd eruit geflanceerd en toen was het hi, Ja. hallo. Mijn moeder dacht ook altijd dat ze zwanger was van een meisje. Ja. En toen kwam ik eruit. Het was een plot twist. Het was het die kleur die er nu al Blauw. op zee Ja, hangt. ja. En toen een paar jaar later had mijn moeder ook wel door van, oh, ik had eigenlijk wel gelijk. Ja. Maar ik wist niet beter. Ik heb Nee. me ook nooit als jongen gevoeld. Ik heb Nee. me ook nooit daarmee geïdentificeerd. Ik dacht ook altijd, waarom krijg ik jongenskleren aan? Ja. Wat is dit stom? Waar slaat dit op? Als we cadeautjes kregen en ik kreeg iets anders dan een Barbiepop, dan was het, excuse me, Ja. waarom heb ik geen Barbiepop? Ja. Je moet, als je naar het vuur gaat voor dit hele traject, dan ga je ook naar een psycholoog. Ja. En het is ook gezond, want bij sommige mensen is het echt niet 1, 2 en noem maar op.
Maar een psycholoog gaat er wel alles aan doen om tot de kern te komen of dit echt is wat je wil. Wat nogmaals heel gezond is. Maar ook op jonge leeftijd. Dan kan ik dacht bij elk gesprek, hou je mond. Waarom doe je moeilijk? Ja, en ook dat richting, maar hoe zou ik me anders moeten voelen? Zo voel ik me gewoon. Ja. Want nu kan je als late leeftijd misschien een beetje voorstellen waar een man-vrouw nog via de stereotyperingen wordt ingeduwd. Maar voor jou is het natuurlijk gewoon je gevoel. Ja. Dat lijkt me zo raar. Dan zit je een soort van gevangen in je eigen letterlijk. Uiterlijk of zo. Letterlijk, ja. En wanneer was het voor jou gevoel dat je dacht van, maar nu ben ik wie ik ben, zeg maar, en voel, wie ik altijd al voelde? Nou, innerlijk voelde ik me altijd al wie ik was. Ja. Altijd. Ja. Alleen het omhulsel klopte nooit. Dus heel privé. Maar alles wat beneden was, dat negeerde ik. Dat bestond niet. En pas na mijn operatie... Natuurlijk, je voelt je compleet. Maar dat hele herstel is ook zo'n proces. Een traject. Dus ik denk dat ik op mijn 20ste... Het was alles genezen, alles werkte, alles ging goed. Ik zat hier oké. Ja. Toen pas dacht ik, nu ben ik er. Dat had jij dus nodig voor jouw omhulsel om te kloppen, zeg maar, die operatie. Nou ja, weet je, je hebt elke dag, totdat het gebeurt, heb je zelfhaat. Want er zit iets om je heen wat niet klopt. Mm-hmm. Ik kon echt van mezelf walgen. En dat was wel... Weet je wel, toen dat allemaal achter de rug was, dacht ik, oké, nou, ik kan in ieder geval niet meer van mezelf walgen. Misschien van mijn gedrag af en toe, maar niet van mijn lijf. Ja, maar dat helpt je aan het accepteren. Ja. Oh, hoe reageerde jouw omgeving op jouw coming out? Nou, ik heb het dus in stappen gedaan. Ik heb het eerst aan mijn beste vriendinnetje verteld toen ik wat jonger was. En toen kon ik een keertje naar een gay bar en dat soort dingen. Toen tegen mijn moeder verteld. Ja. En achteraf was dat nog een beetje apart, want wat dacht ik? Ik dacht heel slim... Ik ga tegen mijn moeder vertellen dat ik ook op mannen val. Want het woord gay en homo, daar had ik nog een negatieve associatie mee. Ja. En doordat ik haar mixed signals gaf, kreeg ik een week lang ook vragen van... Ja, maar je kan dus dan ook met een meisje eindigen of kan je nog verkering krijgen, dit en dat. En ik dacht bij mezelf, ik heb net mijn coming out meegemaakt. Ja. En dan ga je dus nu eigenlijk vragen of er ook nog een kans is met een meisje. En toen voelde ik me niet begrepen. Toen dacht ik, ik ga nu de ene leugen inwisselen voor de ander. Ja. Maar ik geloof dat... Als je uit de kast komt, moet je zelf namelijk gesterkt genoeg zijn om alle reacties tegen te gaan. Ja. Dus I could handle them. Whatever. En hoe was jouw eerste keer in de gayclub? Ja, wat ging er door je heen? Ja, nou, dat was dus met een vriendin van mij, shout-out naar Wikke. Maar gingen in Groningen en ik dacht, nou, dit is het dus. Weet je, ik kan nu een date en ik ga dus nu naar binnen en dan ineens is het helemaal leuk. Ja. Een gaybar is helemaal niet zo leuk. Want luister, als je in een gaybar binnenkomt, is het alsof je echt in een leeuwenkuil binnenloopt, zeg maar. Als je daar echt, zeg maar, de deur doorloopt, dan zie je al die gezichtjes gaan. Zo, hallo, van top tot teen. Dus ik dacht, nou, dit is helemaal leuk. En ik kom nu geaccepteerd binnen. En ik kom er binnen en ik word gewoon helemaal met mijn ogen uitgekleed. En ik dacht, wat is dit? Nou, ik weet nog wel, toen ik voor het eerst naar een gaybar ging... Toen zat ik natuurlijk nog opgesloten en wel met 3 kettingen in die kast. Maar ik vond het zo gezellig. Ja. Ik vond het zo gezellig. Ja. En iedereen kende me van mijn kanaal. Dus iedereen was, queen. Ja. Want je doet ook drag looks en queen. Je bent echt een voorbeeld. En toen dacht ik... Ja. Even wachten. Ja. Wacht maar totdat je me echt een voorbeeld vindt. Ja. Hoe heb je jouw publiek status zaken coming out ervaren? Nou, ik heb eigenlijk een soort van 2 coming outs gehad. Mijn eerste was op school. Mm-hmm. Ook al wist iedereen genoeg. Dit is ook een ik weet niet meer precies wat, maar toen ging ik de tractaties maken. En toen vonden mijn moeder en ik het heel grappig om iets met worstjes te doen. Nee, knakworstjes met een satéperik in de rug. Ik weet niet precies wat het was, maar het was iets met worstjes. Dat vond ik mezelf heel grappig. Ook iedereen had alleen maar oog voor die worstjes, niet voor mij. Mijn publieke coming out was een tikje anders. Ja. Het was soms heel donker, heel eng. Ja. Ik denk de angst die ik die dag van het uploaden en het filmen heb gevoeld, die heb ik denk ik nog nooit in mijn hele lijf gevoeld. Het was zo eng en ik dacht echt, nou ja, je weet het, ik dacht echt, nou, na deze video is alles voorbij. Kunnen we inpakken en dan kan ik weer bij de Albert Heijn gaan werken hopelijk. Maar waarschijnlijk ook niet, want dan willen ze ook niet deze losse projectielen. Ja, kijk,
weet je, hetgene wat je denkt is, mensen vinden dat je hebt gelogen. Dus knip weg, doe je nooit meer. Ja. Dus ik dacht echt dat ik bij iedereen het vertrouwen had beschadigd. En dat dat nooit meer terug zou komen. Ik vond het belangrijkste natuurlijk in mijn carrière wat ik deed. Ja. Ik vond make-up nog steeds Ja. alles. Ja. En alles bij mij draait ook om make-up. Dus ik vond het heel moeilijk dat het dan nu opeens over dat moest gaan. Ja. Dus dat vond ik wel eng. Maar het is ontzettend goed opgepikt door de meesten. Het nam me, weet je wel, die eerste comments kwamen en het was echt van, what the fuck gebeurt hier? Iedereen is positief. Ja. Voelt het al als een opluchting? Of voelde het direct al als een opluchting? Of... Ik denk een paar dagen daarna de eerste opluchting. Dat echt gewoon de meeste reacties goed waren. Daarna kwam angst. Ja. Daarna dacht ik, ik durf 's avonds niet meer over straat. Want er zou maar één gek zijn die denkt, nou, daar ben ik het niet mee eens. Ja. Cadets. Ja. Maar de opluchting is er nu wel. Ja. En het is zo vrij, want ik had dat... ik had 16 agenda's in mijn hoofd, hè. Want ik had per persoon wist ik wel van, oké, maar jij weet zoveel van het verhaal. Ja. Jij weet dit stukje van het verhaal. Dus elke keer als ik met iemand was, dacht ik, hier is... Ja, goed. Ja, dus ik moest alles bijhouden. En het was één grote constructie in mijn hoofd. En op een gegeven moment was het eruit. En toen dacht ik, ik hoef niet meer na te denken. Nee. En ik kan gewoon vrij zijn. En ik weet nog wel een paar weken daarna, dan vloepte er iets uit over transgender. En toen dacht ik, kut. Oh nee, wacht, dat hebben we al gehad. Dus het was een hele enerverende rit. Coming-out rit. Ja. Wat veranderde voor jou na je coming-out? Nou, wel heel veel, maar er is gek genoeg ook heel veel gewoon hetzelfde gebleven. Ja. En wat misschien ook mijn angst was, dat ik dacht, oh, maar Jezus, nu gaat heel mijn leven veranderen. Ja. Niks is ooit meer hetzelfde. Ja. En toen is ga ik weer met mijn Engels, the dust settled. Stof neer dwarrelen. Dank je. Ja. Nou, dat gebeurde dus. Ja. En toen dacht ik, oh my god, het is gewoon helemaal niet zo different. Toen dacht ik, moet ik weer in Nederland blijven? Ik dacht, nu kan ik eindelijk hier weg. Nee, ik dacht toen wel, dat was mijn angst, dat ik echt dacht, ik kan niet eens meer normaal mond uitlaten. Of weet ik veel. En 4 dagen later zou ik mijn mond uitlaten. Toen dacht ik wel, nothing fucking changed. Ja. Ik kan wel voorstellen in jouw hoofd dat er wel wat veel is veranderd. In mijn hoofd is alles veranderd. Ja. Maar eigenlijk mijn dagelijkse leven is eigenlijk gewoon hetzelfde, alleen eerlijker. Ja. En opener. Ja. En makkelijker misschien. Ook makkelijker, ja. Want Minder ik heb al die agenda's niet. En ik kan nu ook veel eerder zeggen wat ik denk. En dus ja, punt. Dat was mijn antwoord. Mooi. Oké. Welk advies heb jij voor ouders met een kind die transgender is? Ik denk dat het heel belangrijk is dat je de tijd neemt om je kind te begrijpen. Weet je wel, het is als ik het over ons heb, het is voor ons heel veel, maar het is voor onze ouders ook heel veel. Want zij krijgen ook een kind en hebben ook bepaalde verwachtingen. Of die denken ook, misschien gaat het leven zo lopen. Ja. En dan kom je eruit en is het, dan gaat het heel anders lopen. Niet per se slechter, maar anders. Nee, niet per se, precies anders. En ik denk dat het ook heel belangrijk is om te weten dat gevoelens van ouders ook... dat ze die mogen hebben. En dat die tellen. Want ook voor de ouders gebeurt er zoveel. Maar ik denk het allerbelangrijkste is luisteren en met elkaar praten. En het hoeft niet in de week gedaan te zijn. Nee. Weet je wel, natuurlijk als kind hoop je, ik ga het nu vertellen. En dan gaan we gewoon door zoals het altijd al was. En klaar. Maar je moet ook begrijpen dat sommige mensen hebben er een week voor nodig. Een dag, een jaar, 2 jaar. Weet je wel? En dat moet ook oké zijn. En allemaal gewoon een mama tutorials hebben. Ja, want jouw moeder is wel... allemaal mama tutorials hebben, ja. Maar die heeft jou wel altijd gesport, toch? Altijd, ja. Oké. Welk advies zou jij jonge LHBTI'ers die nog in de kast zitten mee willen geven? Verzamel mensen om je heen die je steunen.
waar je je veilig voelt. Ja. Je kan dat niet echt voelen voordat je uit de kast komt. Maar je kan wel op andere manieren testen of je over bepaalde dingen kan praten met mensen. Ja, ik heb een tip voor als je, dat deed ik namelijk altijd, als ik met een jongen aan het appen was, die ik dan heel leuk vond. Maar ik wist natuurlijk niet hoe die in de situation zat gezetteld. Ja. Dan deed ik altijd net op de app alsof ik een documentaire zat te kijken over transgenders. En dan deed ik altijd, maar wat vind jij daar nou van? Oh ja, en op die manier. En dan kwam er of heel veel uit, of helemaal niks. En toen was het ook altijd, oké, we gaan door, de rek is eruit. Ja. Neem je tijd, totdat je er zelf aan toe bent. Maar word ook niet je grootste saboteur. Want dat had ik mezelf ook. Ik had elke keer wel een excuus om nog langer te wachten en nog langer te wachten. En nu ik aan de andere kant sta, kan ik zien, het brengt alleen maar positiviteit en fijne, mooie dingen. Maar hoe eng het ook is, vind wat supporters en als je er dan aan toe bent, doe het. Zonder dat je jezelf in de vingers snijdt dat je heel lang door blijft gaan. Want ik was gewoon heel goed in mezelf niet goed genoeg vinden. En als je jezelf dat soms hoort zeggen van ja, maar ik ben niet goed genoeg of ja, maar ik word minder. Ja. Dat is misschien iets wat je zou moeten herkennen en tegen moet gaan, want dat slaat nergens op. Amen. Amen.